Een hele goede middag, dames en heren. We zijn vandaag in Heerlen bij de Brightland Smart Service Campus en bij Accenture. En we spreken daar met Bart Verouden voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Dank dat we hier te gast mogen zijn. Zou u kort uzelf en uw bedrijf kunnen voorstellen, alsjeblieft? Zeker. Allereerst welkom bij Accenture. Mijn naam is Bart Verouden. Wij zijn hier op dit moment op het kantoor in Heerlen. En we zijn een wereldwijd organisatieadviesbureau met onze nadruk op technologie en IT-diensten. Waarom doen jullie mee aan deze challenge? Nou, we vinden eigenlijk twee dingen heel belangrijk. Eén is dat we willen zorgen dat studenten, en dat zijn onze toekomstige medewerkers, ons ook leren kennen. Wat doet Accenture? Waar zijn jullie goed in? En waarom zou ik kiezen voor de toekomst voor Accenture? Wat voor ons een belangrijke doelgroep is. De tweede is dat we dit ecosysteem wat we hier hebben in deze regio ook graag optimaal willen benutten. En dat is dat we niet alleen een partner willen zijn voor de regio in termen van werkgeverschap, maar ook een partner die samenwerkt met andere bedrijven om die vraagstukken op te lossen. Is er volgens u toch wel voldoende interessant aanbod voor deze studenten om ze in deze regio te behouden? Op werkgebied? Absoluut, daar heb ik eigenlijk geen twijfel over. Ik denk dat we moeten wel nog werken aan als campus en ook als Accenture zijn aan die naamsbekendheid. Dat men weet wat hier te doen is. Maar we hebben ook wel van het begin af aan gezegd, als we kijken naar de totale populatie, en dan kijk ik niet alleen naar Limburg, dan kijk ik ook naar de RWTH in Aken, dan kijk ik ook naar België. Dan zit in die straal van 40, 50, misschien max 100 kilometer zit zo ontzettend veel potentie. En dat hebben we hier in de campus met groeiende bedrijven en corporates absoluut te bieden, dat er een goede loopbaan hier mogelijk is in het zuiden. En waar hoopt u dat de studenten mee aankomen dadelijk in de challenge? Met welke ideeën of met welke projecten? Ja, ik hoop er vooral dat ze ons uit onze comfortzone trekken. Ook wij willen natuurlijk iedere dag gechallenged worden. Dat is wat we doen met onze klanten en met onze partners. Maar ook wij zoeken naar wat is nou onze misschien wel grootste valkuil. Dus wij zijn vooral op zoek naar trek ons uit onze comfortzone, maar zoek ook vooral die connect, want ik denk dat we samen elkaar heel goed aanvullen. Durf vooral de ongebruikelijke dingen voor te stellen. Ga niet van tevoren valideren van gaat dit werken, hoe gaat dit landen. Durf vooral brutaal te zijn en durf vooral out of the box te denken. Ja, dat is op zijn minst de eerste stap naar vernieuwing.